Scapino onder 13e Aprilstraat wie juist een beetje het doelwit van een oervaller. Een man die kwam mij in mijn mes richting mijn collega. Nou, die boeide heel in. Nou ja, het vaker wist, ja, weet zelf net hoe en wat, hoe het eigenlijk werkt. Dan ben je zeg je niet, dus ja, dan heb ik een bevoegdheid daar. Gelukkig stond mijn collega dichtbij, dus die is mij dan. En ja, doe maar lekker wat een man wil. Jou maar poeder mijn centen mee en het beste ermee, hè. De man naar de uitmeidjild en is nog hield hij het net pakt. Ook de oervallers op het tankstation onder het Oost binnen nog spoorleers. De oerval en de moord op een 51-jarige bewoner onder de Hoge S toch het dorp geen goed. Nou, het is natuurlijk een stuk negatieve reclame voor Oosterwolde waar wij absoluut niet blij mee zijn. Juist omdat onze naam zegt we moeten het promoten. En dit is natuurlijk een felle anti-reclame. Laten we vooropstellen dat het voor de betrokkenen natuurlijk een verschrikkelijke impact zal hebben. En met name voor de dame die dus bedreigd is binnen Scapino gisteren, is het absoluut iets met een waarschijnlijk hele lange naweeën. De winkeliers willen met gemeente en politie om tafel om te zien wat er rond het wan is. Ook de burgemeester van de Stellingwerf zal na je weken met de politie praten over de recente incidenten in Yesterwoude. Want de impact op de inwoners is groot. Het werd ook wel een soort op raar. En dat is ook wel logisch. Hier het staat dichtbij komen. Eerst weet altijd in de kranten in het westen van het land gebeurt van alles. En hier is nooit wat los. Maar hij short me weer en in een paar weken hier komt het heel dichtbij. Nou, en nu ben je er zelf bij belet. Dus dat is gewoon... ja, nou zit er wel even in. Yesterwoude is een dorp van een soort inwoners van boeten komen en een oors werkje. Die hebben geen binding met het dorp, zei Van der Meulen van de historische vereniging Yesterwoude. Hij went het al 50 jaar in het dorp, maar zoveel criminaliteit had hij nog niet meemaken. Zo moord ook, dan denk ik, nou, ik kende de man niet, maar toen hoorde ik met wie die Sam woonde. En dan denk ik, oh, hoe kan dat nou? En er zijn een heleboel mensen die zeggen ook van, nou, dan moet het nog wel een keer opholen. Hè? Zo, de man die hier woont. Hè? Nou, wat nou ook weer wat, hè? Op een hoge S, ook bij Scapino. Hè? Nou, dan moet er wel een keer een einde van komen.